noorden van Kenia is weids, dor en droog. Zon en wind hebben er vrij spel. De mensen die er wonen leven van kleinschalige landbouw en van hun vee. Om te kunnen overleven is water van levensbelang voor mens en dier. When there is a flow of river, people are not doing shallow wells. But currently they are doing a lot of shallow wells. These shallow wells is provide water. But one disadvantage is that is a lot of labor intensity. You have to scoop every morning so that they can recharge. So that's the only way they can cope. During the drought, we are using the same system until such a time that even the shallow well dried up and then we neglected the garden and we stopped it. In de zomer van 2011 waren alle watervoorraden uitgeput nadat het anderhalf jaar niet had geregend. Roba en de andere boeren uit Merti zaten zonder eten en zonder inkomen. Ook de veehouders in de omgeving van Marsabit hadden het zwaar. Coordinate Mensen in Nood en onze 9 lokale partnerorganisaties gaven noodhulp. Met geld van onder andere Giro 555 ondersteunden we bijna 1 miljoen mensen in het noorden van Kenia. We zorgden voor water, medische zorg voor mens en dier en verstrekten voedselbonnen, waarmee bewoners in hun dorpswinkel eten konden kopen. We provide food voucher to our project beneficiaries, like pregnant mother, mother with many children, elderly people. When you are giving food ration, it has a lot of transaction cost, transport cost, and people may not really need that food items. But food voucher is unique in that sense. It gives people choice and freedom to choose based on their family needs. Ook de veehouders Untelengong en Umbaas kregen extra hulp. Maar er was en is wel verschil. Umbaas en haar dorpsgenoten hadden al snel water en voedsel nodig en zijn nog steeds afhankelijk van hulp. Door de droogte is de veestapel van Umbaas flink uitgedund. Ze heeft nog maar 2 koeien over, te weinig om van te leven. Untelengong woont in Namari, waar een bewonerscomité actief is. Dat comité is door Coordinate Mensen in Nood en onze lokale partner PISP getraind in het tijdig signaleren van problemen en het nemen van voorzorgsmaatregelen. Daardoor konden Untelengong en de rest van haar gemeenschap het in 2011 zo'n 3 maanden langer volhouden dan Umbaas en haar dorpsgenoten. En we blijven samen voorbereidingen treffen. Zo is er met geld van Giro 555 en ECHO, de noodhulpafdeling van de Europese Commissie, een waterreservoir gebouwd. En zijn er watertanks geïnstalleerd bij de plaatselijke school. De bewoners zijn zelf verantwoordelijk voor het beheer en onderhoud van die watervoorraden. For now, there is enough water in the tank because the community have plants in position and they have really rationed the way they use their water. They started with the ad pans. Now the water in the ad pans is finished. It's now that they are starting the catchment and it has a good volume of water to sustain the community and the school pupils. Zuinig omgaan met het beschikbare water is hard nodig. Vroeger werden droogteperiodes afgewisseld door een lang regenseizoen in het voorjaar en een kort regenseizoen in het najaar. Maar dat is veranderd, zo weten de ouderen. Gavadori, olan indirti, bonu male ola duatini, wakati arra, olan inugan sadigan afurfakafunyan. Kanami obaye sayo obaye wanitu hobate namafsale obaye osale arkankam. Kabije lavatule nuragubat. Om beter om te kunnen gaan met alle veranderingen, blijft Coordinate Mensen in Nood mensen voorbereiden op droogtes, overstromingen en andere natuurverschijnselen die rampzalige gevolgen kunnen hebben. En dat werkt. We have seen the difference because one, the participation of DRR is high. They are doing a lot of planning. Whereas the non-DRR community are more of dependency syndrome, where they don't, where they expect somebody to give. Larra balna siaganya nanu. Yo larra balaganya baganya nanu. Ay kata arera nagun tokitina inen arera siomainen. Narera ngiara. Larra balna ganya.